Die is al geweest. Nou, vaak. Ook al. Naakslak. Ja. Oké, naakslak. Ik ben K. Een koe. Even denken. Even zwijgen. De N. Probeer hè? Ja. De T en de N komen redelijk vaak voor, vind ik. Bij die. Maar sommige wel echt vaak op het einde, zeg maar. Maar hoe heb ik teruggekomen op mijn N? Op mijn N. Ja. Oeh, dat is wel een lekkere moeilijke lijkt wel, maar dat is eigenlijk totaal niet zo. Ja, ik vind dat je dan wel moet denken aan de Neandertalen. Wat voor dieren ze hebben moeten slachten. Zo, die snap ik niet. Dat doe ik Oh, dat is de geluidsman. Ja, dat is leuk. Dat is leuk. Ja, wel serieus, hè. Dat is ook wel niet meer. Maar we doen ook wel niet meer. Goeie grap voor hier, Nico. Hé, je bent wel een amateurtje, hoor. Dat is in beeld. Gekke geluidsman. Nou, een kleine vrouw als een Duncan. Nee. Ik zie hem nog steeds in de schaduw daar zo. En dat is mooi, met die waaiers altijd en die laten draaien hoor, in de schaduw. Dat is echt fascinerend als je stom bent.